inhaalwedstrijd van de wedstrijd die het verleden weekend er al lost waard in Jennewoord. En dus zonen we weer een primeur op de Mar Belibje kennen. Want het doel weer om hier te starten met een sleepstart. Maar je zag het misschien wel onderwien, die is dusdanig stevig dat een sleepstart eigenlijk net vertrouwd is. En dat houdt in dat we hier op wat zijn toch een gewone start krijgen. De man met het jachtgeweer staat al klaar. Er zal dadelijk het zijn komen, dan gaan de beide gele ballen omheen ten teken dat er nog 10 minuten is voor de officiële start. Er lijkt hier een songlas op de Hegemermar. En ik hier met 10 minuten schat. Wedstrijdleider van de Meul zit op een knibbels ervoor om het, de lijn te oersjen dat alles goed gaat. Dat 10 minuten voor de start nou. Ja, we hier nu eigenlijk al een beetje verheugd op het fenomeen sleepstart hier op Hegemermar. Want dat zou nevens mij historisch de eerste keer worden. Maar het kan net trok in. Waarom kan het net trok in, Elke? Nou, het wordt stevig. Ik denk een windkracht 4, maar wel vlagen van 5 erin. En ja, als dan die scootjes losgooit, dan zijn ze natuurlijk even onmanoeuvreerbaar. Want ze moeten dan de turen nog zetten en op gang komen. En toen je bij gelijks de fokkermeester wat te snel was, ja, dan wordt ze een hele kop om. Dus je hebt kans gewoon dat alle scootjes op elkaar klappen. Dat je dan natuurlijk net nog een hele hudde gong, omdat ze ik nog geen gong heb. Maar ja, dan wordt het ook een heerlijke wedstrijd natuurlijk, om dan nog van elkaar uit te komen. Dus ik denk dat het een goede beslissing is. En wat wij vernaam hebben, is dat ze toch beziekjes zullen. Want het is natuurlijk wel wat competitievervalsing. Want daar hebben we bij gelijks Ljouwert, die mooi voor ons staat te koer. Ja, die had er nadeel van. En ze zullen nou beziekje om op orendagen nog, dat wordt waarschijnlijk in Lemmer, daar nog een sleepstart te organiseren. En dan loeken ze alles weer in liekwicht. Dat is het streven. Want we gaan natuurlijk altijd te maken met de veenhoop in Jennewoord, met de lotting. In die lotting ben je een keer in de achterrijn en een keer in de voorrijn. In dit geval is het wel een heel groot verschil, want scootjes als Jereveen, Akkerum en Ljouwert, die zitten op de veenhoop helemaal achterin. En scootjes als Jennewoord en Grauw en ook nog Huzum, die hier dan Joert wat meer in de achterrijn zitten matten. En dan hier het klassement er misschien heel wat uitkomen te zien. Nou, het goede nieuws is dat de sleepstart dus naar alle gedachten tapast wordt op een oorplak. En hier zorgen we dat Douwe Visser toch weer zelf onder het helmhout zit. Ja, hij hier, juster, ik een virus onder de leer. Dat heerst je wat in die vloot. En hij weer net fit. En dan ben er nog een heel soort oren capabele mensen bij Grauw aan boord die gewoon de wedstrijd uitsturen kennen. Dat dieren ze verder keurig. Ik de boeierrondingen. De zoon van Douwe zie het nevens mij onder het helmhout. Dus een mooie wedstrijd voor hem om even te oefenen voor misschien wat in de toekomst nog komen kan. Ja. En de spanning die zit er dan wel degelijk in het klassement. Jennewoord leidt voor eerst op nummer 1 met 19,9 punten. Op het tweede plak toch Ljouwert na die prachtige overwinning. De derde al op 24,7. En derde plak is er voor Grauw. Dat dus die 14 punten onder de kont kregen. Met 26,8 punten. En daar weer vlak achter op het vierde plak het Jereveen. De Gerben Vermanen met 28,6. Nou, we zullen zien wat voor tekening hier in de street komt. Wij zijn in elk geval wist van dat wij heel close op de waarberichten zitten hier. Want we krijgen een gastspreker net Samarien. De man die Joe Wen binnen te zien in het NOS-journaal, Jonas, met de waarpraatjes. Gerrit Hiemstra die scoot hier bij u zoon. Dus wat dat betreft zitten wij bovenop het nijs.
Welkom, Gerrit Hiemstra. Ja, mooi. Nou, dan hast je al even voor op boord zien. Toen hast je al even field hoe de wien is. Zeker. Hoe zorgt het eruit van een medje? Ja, ik denk dat het wel een beetje sabluwt. Het is een dikke fjouwer. Kenwijs dat er nog wat vlaagjes tussen zitten die wat meer binnen. Kerst goal wel wat zien. Als er wat van die witte kapjes komen, dan zit het gauw op een 5. Ik denk dat het vanmiddag wel sabluwt. Kenwijs dat de zinnen er nog wat meer bij komt. Ja, pas op een jong zal de wien wat aannemen, denk ik. Dus ik denk dat dit wel een beetje de wien is wat mijn shield wordt joert. Nou Gerrit, dat klinkt heel goed. Voor de wedstrijd, de inhaalwedstrijd hier op Waard zijn. Ja, er komt net alleen nog een bus op visite. Dat is gast nog in de uitsturing van Max. Ja. Wiels wij zorgen dat een bal onder een tageert ten teken van het zijn 5 minuten voor de start. En dan hebben we dus hier op meidje voor een spannende wedstrijd, denken wij. Is het scootje Ziel iets wat die belangstelling had? Nou, Ziel niet algemeen, zeker. Ik had zelf ook een boord. Dus ja, de zielerij, dat is wel aan mij besteed. Ja, scootje Ziel, ik volg je wat op afstaan. Vooral op de televisie kan je het vanzelf mooi zien. Hij is mooier dan live. Hij heeft beter oerzicht. Maar ja, en jongens zelf eventjes de uitsturing van Max. Omroep Friesland is ook nog wel eens even naar het ontdekt. Dus ja, ik volg het zeker. Ja. Dus de best een beetje op een hechte waard hier om kampioenschap strijden. Ja, ik geloof het is Jereveen, Grauw, Ljouwert. Ja. Ja, die binnen nog volop bereis. Jenne Woord leidt de uit eerste, ja. Ljouwert tweede, Grauw tweede en het Jereveen leidt er nog vlak achter. Dus. Ja. Wat is die persoonlijke favoriet eigenlijk? Hast die? Nou, hij is net. Nee. Zo, wat wel aardig is, ik ken de familie Westerdiek wel een beetje. Dus Klaas Westerdiek, zoon van Bo en Tjitske. Van de hele mannen? Precies. Dus, ja. Nou ja, misschien dat die mijn favoriet dan wat is. Maar dat had verder niks met een boord of met het plak of wat ik te maken. Ja, die zielt van het tweede seizoen mei. Ja, door het aardig moet ik zeggen. Ja, zit wat in de middenmoord hier. Juist er een knap uitslagje al. Ja. Komt wat naar voren. Ik had het idee dat mij wat proteïne wat beter zielt als mij wat minder in. Ja. Ja, en alle scootjes zie ik je zelfs nou even om een positie die gunstig is voor de start dadelijk. Gerrit Hiemstra, dank voor de taaljochting. Ik zou zeggen, geniet ervan van een medje. En wij zullen deze straks bij Max waarom. En de vloot die is onderwijs naar de posities op de startlijn. Misschien kunnen we dat even in beeld krijgen met uw mooie track- en trace beelden. Dan zul je die hele vloot aan de goede kant van de line heen en weer lavjerien en aantellen. Want ja, we zitten al binnen de 2 hele minuut voor de officiële start hier. Geen sleepstart dus, maar een gewone start. En hier nog even alle deelnemers. Mooie beelden zijn maar die loften. Friesland op zijn mooist. Ja, ik zit in die startlijn. En de spanning groeit. En ik wie er even uit correct, Freek, maar hast u de protestbehandeling van Juster al wat neemt? Want ja, de hast uitslagen al opneemt, maar waar had het protest op, Juster? Nou, degene die het meeste dupe weer, dat hier stond natuurlijk direct al terug. Dat wie Grauw, dat wie Doe de koprenner. Die kregen het scootje van waar het zijn hast mitskeef naar binnen. Maar daar kon wel zijn dat ze vol onderwaan. Dus koprenner Grauw zakt daar terug in het klassement naar het derde plak. En rent dus nou echt 14 punten op. Ja, en in die protestbehandeling wie ik nog een protest van Drachten ongrauw, maar dat gaan ze als in behandelen, want weer dezelfde situatie. En Grauw hier nog een protestje in Drachten, maar dat is al geweest. Want daar heb je een getuige bij.
En die had wat oorsverklaard. We zitten binnen 1 minuut van de start af. We zorgen de scootjes al De favorieten vol zie ik van. hem maar op, hè? Ja, deze Jennewoord is die al te betiet. Besluit die Jennewoord liep het al te betiet. Die maakt het hier al een gijp. Die beziek het nog weer een keer opnieuw goed voor het start te komen. Dat zal 30 seconden voor de start al wel heel erg lastig wezen hier. Grauw looit er wat onder. Die looit ik net zo mooi. Maar ja, we hebben... Jereveen op gang. We hebben het goed. Ja, maar die mooi vol hoe de lijn drukt worden. Die zit gelijk alweer met Grauw in de street. En het is nog 20 seconden, 15 seconden. Dus yes, nee, Jennewoord had het slim niet. En die is even onder de lijn doekt. Maar komt die dan op die weer bij de startlijn? Ze winnen wat er betiet. Ze bissen even wat naar beneden vallen. Maar er is nog ruimte tot aan het pineind van de start. Jereveen, al heel betiet. Daar is het startschot. Jereveen, wie al heel betiet, Jer. Maar als die goed starten is, had die Grauw helemaal in de tangen. Langwaar, hier Boppe Huzem. En daar Boppe zullen we het scootje van Akkerem. Die wacht het nog altijd een keer op een dijtitel. Die had ze nog net. Maar waar weet, komen die Joert naar Boppen druwen. Ja, waar zit de gunstigste positie van die start? Dat zien we aansteven zien. Daar is de hele manne. Die leidt er weer Boppen, maar die leidt er een stukje achter. Geen signalen kregen. Of Ja, General Recall. Ja, de redenboei. Dat budget. Al je weer om. Ja, algehele valse start. Dus. En daar zullen een paar scootjes wel blijven wezen. Want vooral de stiek je toch bij de korte te lezen. En het weer vooral ik Jereveen die al een heel lang door de lijn weer. Maar dat moet er meer west hebben. Want oors is het net een algehele valse start. Dus we beginnen weer opnieuw. Nou ja, het waren ze gelukkig goed, dus het kan al een keer. Maar ze zijn gretig. Een nieuwe startprocedure wordt dadelijk in werking gesteld. Scootjes krijgen even de kans om weer om te draaien. Weer naar de orenkant van de startlijnen ta. En misschien kennen wij op uw track en tracebeeld dadelijk even zien hoe het nou correct ziet. Waar winder al je te gauw over de startlijn. Ja, dat wie met name, ja, we zeiden het al, het vingen die daar te betiet is. En dan moet er meer west, hè? Dat wordt even zacht. Het vingen. En dan zullen we de tijd erin. Ja, dan is ik Grauw en Snits en wat zijn binnen al over de lijn heen. En Huzem is ik vrij betiet. Maar dat groepje onderin is waarschijnlijk degene waar op afsketten is. En voor de meesten die nou even wat letter kan binnen. Het is een algehele waarom erop. Dus alle scootjes starten opnieuw. En de hele procedure van 10 minuten begint weer van voren op on. Ja, dan kan ik nog eens wat vragen van hoe zit het dan als een wedstrijd? Alles is mij wat die inhaalwedstrijd dan organiseren. De wedstrijd is Biggelix in Jennewoord skrost. Maar het is net de commissie van Jennewoord dat hier de wedstrijd organiseren dan, hè? Nee, dit is wat zijn die het eigen wetter waarschijnlijk het beste kent. En dat is ook logisch natuurlijk. En die hebben jullie de organisatie in handen. Wie van de morgen in Palaver. Het is ik altijd wel nog wel een organisatie. Dat wie juist er al hier al in een uitlijn hoe maar die sleepstart kan. Maar ja, we weten het. De sleepstart gaat net terug. Vanwege, ja, dan zorgen we toch even een oude krek op het achterdek. Dat is Klaas Boersma. Die is even deze dag mooi. Meer dan 40 hier op het scootje zitten. Weet alles over dit skip. Had alles noteerd. Al die jaren heel veel ondervinding. Is ik betoefd Preemke Schiller? Heel betoefd Preemke Schiller. Ja, het is een grote concurrent. Maar hij is Joert mooi de Gerben van Baan.
nooit geen kweertje wat kunnen onboord helden in zulke wedstrijden. Ja, het is altijd een beetje verschillend. Tje natuurlijk is een man als Klaas Boersma, die ken iedereen daar. Die vaart vaker mooi, je het wel eens in trainingen. Je houdt natuurlijk altijd nog advies mooi. Waarom zit er een Gingebroek van Maatje? En dan past het wel in team. Maar je hebt natuurlijk al een team bij elkaar. En ken ik samen, als er een adviseur van Boetenau komt die eenmalig maaien, dat dan de structuren in één keer helemaal voort binnen op zo'n skip. Dat net men je weet waar het nou voor het seizoen had of dat. En dat is wel eens een gevaar, mooi een losse opstapper. Dus maar na de finish weten we wat het goed best is. Ja. Nou, deze man die is zijn burger in Tierra van eerste scootje, dus dat zal altijd een toevoeging wezen. Wiels de schutter, ja, daar weer het schot lost. Oh, zit je in 5 minuten oud. Dat Verkort op de startprocedure. Zo gauw mogelijk los met de wedstrijd. wil ze toch even vernemen dat die winsten nou en dan je toch even behoorlijk aanneemt, Ger. Gerrit Hiemstra hier er al over dat het een fjouwer maar uitziet is 5. Maar die 5 die vernemen we hier nou zo nou en dan wel. We gaan nog steeds baan A, zoals op een kotter blikt. Dat is een Songlass, een bakboord om. En dat is een lietsbietje linker voor de skippers. Hij moet stuurboord om nog en even een beetje romte om uit te wieken. Of zo, wat we zeggen dat Janne Woordjuster die even remmy, even wat de kop in de wien en jou het gat te letten. Dat hij mooi een baan A bakboord om volle minder. Zit je dan mis als je stuurboord komt, dan moet je achter de hele floordeel en dat moet je echt heel betiets besluiten. Want anders wordt het een chaos. Nou, die chaos bij de Bopperste Ton die hebben we nou de laatste 2 wedstrijden als jongen vrij. Ja, dat wordt haast dagelijkse kost. Dus de skippers moeten je misschien in dat eerste, vooral in dat eerste cruisraak nog wel verder vooruit denken als gewoon. Ja. Maar deze baan is het nog safer om uw bakboord om te komen. Maar die baan die wordt ik wat behind door de geul. Zie je dus op de Hegememar bij wat zijn en daar terug in rent het Johan Frieso kanaal. En dat markeert de wedstrijdbaan. Dus zo 4 mogelijk langs het kanaal skarrelen en dan zien dat je hem in één keer bak moet onkennen. Het is wat technisch, maar waar ben ik voor de inhoud op een stream, of net, Freek? Ja. Tja, voor de mensen die geen verstand van zeilen hebben, maakt het niks uit. En de mensen die wel verstand van zeilen hebben, die snappen dit wel. Dus de informatie valt vanzelf ergens te plakken. En dan zei Sibans vroeger altijd met de mensen die denken dat ze het weten, die moeten even goed luisteren. Die moet opletten. En die moet opletten. De de geel met reet streep te vlagen. Advies onder skippers. Zwemvesten dragen. Het is een advies. We zullen even zien wat ze daarmee doen. Want met alle restauranges van de laatste dagen is het net onverstandig om je zwemvest om te doen. De meeste skippers een reefje erin. Heb ik zien. En de fok voor vol. We zullen het straks voor wat beter zien. Nu willen we op 1 minuut en 45 van de herstart zitten. Want de eerste die weer valt. Ja, dit is een soort schaakspel. Hè? Even het juiste plakje veroveren. Je zorg je dat een oor er net tussen kent. Dat je zelf aan de gunstige kant blijft. Maar ik ben net te 4 vooruit. Nee, dit is de start dat is echt zo verschrikkelijk belangrijk. Dat hier oefening is ik een heel soort op. Sommigen zeggen wel, ja, het is 80% van de wedstrijd. Dat op snelheid, op het schot, op gang, op een positie waar je wezen willen. Samen had het wezen. Maar we zullen even zien dat ze weer op hunzelfde plakje. Want van tevoren kiezen ze de tactiek van welke kant wil ik starten van de lijn. Ja, natuurlijk aan de goede kant, maar
bij de kotter. Als helemaal de boei, de pinend zoals dat heet, helemaal die het vierste voortleidt. En dan kom je jeder bij de wal. Dan hoop je daar de gunstige wal te krijgen. Grauw en Jernewoud en Jereveen kiezen er correct voor om helemaal onderin te starten. Nou, het lijkt wel dat Jereveen nou wat meer bij de kotter starten wil. Wiels Grauw weer voor dezelfde positie kiest, die wil helemaal onderin. Wat Veen had ik nog alle tijd en die liet hem nou ik al vallen. Die had een mooi gat onder, een mooie romte om helemaal onderuit het zakje te letten. Ja, en Maar het is nog 15 seconden voor de start. Dus ja, daar gaan ze al. We zitten even al wat je. Grauw helemaal onderin. Jereveen op volle gang. En dan ben er ook al een paar die boven de kotter lezen. Hè? Ja, startschot. Ja, het startschot. Maar in dit orenbeeld zeggen we dat Ljouwert en Drachten helemaal boven het startskip lezen. Of is dat Huzum? Ik koe het net helemaal goed zien, maar... We jaren in. Ja, Ljouwert leidt helemaal min. Die leidt helemaal aan de verkeerde kant van het skip. Die is er waarschijnlijk toch een oorskoetsje omheen gedrukt. Maar is het Veen dat prachtig voort is. Het is Grauw dat mooi voort is. En daaronderin zit ik nog een peer. Grauw zielt volle heger als Jereveen op dit moment. Ja. Dan kunnen ze dat volhouden. En Snits en Jouweren, die ben helemaal onderin starten. En nou eens even Sjen. Wat is er mooi... Deze twee man, ze zitten... Ljouwert. Zitten ze om elkaar ver. Drachten en... Winnen ze nou in het verzin met de tijd? Of hebben ze elkaar opdrukt? En zeg ik daar nou ik al een vlagen bij Drachten? Nee, het is even... Dit is toch een dramatisch begin. Na die prachtige wedstrijd van Juster van Ljouwert. We hebben ze in ieder keer op het tweede plak in het klassement staan. Nou een dramatische start. Hier naar de laatste pas zet dit scootje over die startlijn. En wat is er dan gebeurd voor de start? Want dit is natuurlijk net wat je had willen. En Drachten, ja, die wie daar bij belutsen. Wat wie daar aan de hand? Had die elkaar rekken? Ik zie nog geen rode vlaggen hangen. Maar het lijkt erop dat die twee elkaar dwars zitten haar voor de start. Goh. Ja. In elk geval geen valse start deze keer. Dus de wordt terugzield. En dan is het even de vraag waar hier het beste eruit komen. Het lijkt erop dat Jereveen een goede start hier met Grauw daar vlakbij. Maar ik Snits en Jouweren heel mooi voort. Ze lezen wel wat leger, maar zij komen straks bij die wal als eerste. En dan is het toch ik iedere week waar we zien hoe gunstig is de orenslag. Want we zeggen ik al dat gewoon ze er helemaal achter de hel moesten en dan toch mooi bij de bopperste tonnen kwamen. Ja, Ljouwert die zit natuurlijk volle leger dan die hele vloot, maar hij had alweer wat scootjes in het vizier. Ja, die had nou een hele lange inhaalrace voor de boeg. Want hij start als nummer 13. En hij zal vanzelfs de skeer behind houden willen. Een wedstrijd in een wedstrijd voor het Ljouwerter scootje. Wij zien even op het track and trace gebeuren wat er aan de hand wie met Drachten en Ljouwerter helemaal linksboppen in. Ja. Ja, moeilijk te zien. Ja, dit is alweer wat letter. Hier ziet ze wat om elkaar vast, maar het wie ervoor waarschijnlijk al dat ze dat in de oren omheen geloefde om het gatje te horen. Ja, dat is hier al weer wat letter in de wedstrijd. En had de geek dan in een verstaging zitten? Ja. Of? We zullen het de beelden straks even naar zien. Maar wij zijn los onderwijs naar de eerste bopperste tonnen met een mooie topkoelte. Windkracht 4, 5. En het is hier de Gerben van Manen die er terugvlucht op de Hegememar. Ja, dit ziet prachtig.
Maar wat is het terug ten opzichte van die oorenscootjes? Het Heerenveen die zit natuurlijk deun achter die koprenners in het klassement. Op het 4e plak minder dan 2 punten achter Grauw. 4 puntjes achter Ljouwert. En 5 achter Jennewaard. En waar zit Jennewaard? Die eerste start wie ik net zat, fantastisch. Met nou liet je ze ik een beetje op sluit zitten. Want dat is natuurlijk de koprenner op het stuit in het klassement. Het is een tour om de beelden stabiel bio te krijgen. Maar deze deining, deze camera, die hangt helemaal boven in een bakje, boven in een kraanskip. En die krijgt de wind vol over de leer. Jennewaard. En die liet het allemaal een knikje in de scoort op de Bobste Tonne te komen. Want ze zijn daar nou op bakboord. En de Zuidwesthoek maat achter Jennewaardel. Kan Jennewaard aan de tonne berennen. Het liep er wel op dat ze thuis nog net helemaal nauw loeken ze alles nog een beetje strakker. Die komen eigenlijk al in de buurt van die geul, hè? Ze varen nou al evenwijdig. Daar hebben we het goede beeld. Het Heerenveen, dat komt hier als eerste wol uit stuurboord. Dus hij had geen varang op die orenskippen. En had hij daar marge genoeg. Hij liep het er gewoon rond voor te lezen. Ja. Maar daarachter zullen we nog een gevecht. Ja, Heerenveen, de beelden die schommelen wat. Dat jouwt een beetje jongen hoe de wien is. Maar Heerenveen draait voor de hele ploegdeel. Die gaat straks als eerste om de Bobste Tonne heen. Grauw. Hoe komt Grauw uit met de scootjes erachter? Komt er een stuurboord ongeveer. Zit er een gat achter het veen. Dat liep het voor eerst wel. We hadden nog geen skippen. Maar ik snits. Komt snits voor Lemmerdel. Dit wordt weer spannend. Krek als de dagen hiervoor. Ja. Vindt het je plak bij de eerste Bobste Tonne. Daar gaat het. Want de Lemmer had je voorrang. Er moet draait worden. Dat is op de jouwer, denk ik. Ja. En is Jappie Visser dan op die toestag? En gerop en geraas. Paniek. Alles stuitert naar mijn kwartaal bij diezelfde tonne. Voor eerst rijdt ze zo gewoon net. En had jouwer, komt hij dan wel weer om die tonne heen. Lemmer die erop al. Grauw gaat om de tonne. Ja, Grauw zit weer in het probleem. Lemmer batst in de giek van Grauw. Maar waarom zielde Grauw net even terug? Die gong al wat afvallen. Ja, die gong koers boei, maar die wie al vrij van Lemmer. Grauw heel rond de jong. Jennewaard er veilig omheen. Nog Bopper de Jouwer. Zie je de romte maar op. Uit die griebers blijven, want daar is het levensgevaarlijk. En waar krijgen we al die scootjes bij die Bobste Tonne deun op elkaar? Hier ging gewoon de mest in. Die gaan aan de verkeerde kant om de tonne. Dat is wat zijn, denk ik. Ja. Daar ligt het wel op. Wat zijn. Hier koe ik net het gatje vinden. Jongen, wat is het iedere keer wat bij die ton? En die maakt helemaal weer om dan, denk ik. En die maakt weer om, want die had de baan het zielt. Dus als het een boeien rekkest en het vaast hem aan de goede kant voorbij, dan moet je een rondje draaien. Tenminste in het orenreglement. Ik weet net hoe het bij de SKS is, maar... En daar is de nummer 14, Drachten al, die het nou in elk geval wat zijn voorbij gaat. Ja, wat zijn juist er natuurlijk een topdij op eigen wetter, op het podium. En nou in de vernieling bij die eerste Bobste Tonne. En helemaal achter ons sluiten. En daar is Ljouwert. En misschien kunnen we straks de beelden nog even waarom zien. Want ja, meneer ziet ons gewoon zien elkaar op of net, Frederik. Wie het Lemmer die het de voorstaan, de geek van Grauwrekken. Of vertekenen dat beeld een beetje. Misschien kunnen we het straks even waarom zien hoe die situatie weer. Maar... Wat we concluderen kunnen is dat in elk geval Heerenveen de grootste favoriet op dit moment is. Die kan mooi roem als eerste om die tonne. En die zorgt dat alle concurrentie in de knoei komt.
En dus ben wij heel nieuwsgierig hoe het volgorde er nou innerlijk was stekt. Want het liep erop dat Grauw weer in de zwerigheden kwam. Jenne Woord, der veiligheidshalve wat roemer omheen zielde. Ja, en die orengrote favoriet Ljouwert, die leidt op dit uit op positie nummer 12. En die maakt dus een enorme inhaalslag meidje om de skeer te beheinden voor het klassement. Weten we net vergeten, er komen nog 3 wedstrijden. Mogelijk dus ook nog een wedstrijd werd nog die sleepstart inhellen wordt. Dat zou voor Ljouwert heel gunstig wezen kennen, want dan mag je die op het tweede stekje starten. En dan krijgen we terug dat we even waarom zien kennen naar wat er nou krijgt badden bij die tonnen, bij die eventuele botsing. Grauw zit er boppen. Hier is Lemmer, Albert Visser. Douwe Visser de boppen Grauw. Hij houdt koers. Grauw valt al aan, maar Lemmer die kan gewoon niet vallen. En die had ik rug van Paati met die boeironde. En dan, ene geek. Ja. Maar het valt daar, hij zit er bij Del, hij skaaft er even bij Del. En hij rekt het net vast, maar ze rijdt ze maar al. Ja, dan ben ik benijd dat je vlagen nu te voorkomen. Want ja, je hebt elkaar toch rekken. Dan zal de in het maar de oren net in wezen. Daar had deze man geen last van. Want Sietse Brouwer, met het Jereveen. Bij Klaas Boersma op het achterdek. Die lezen vrij voor onderwijs naar de eerste onderste tonnen. De onderkant van het zanglas. En de aardbaas sjocht achterop dat het alle goed gaat. De sneker Pan. Ek mooi voor het lapje. Revanceert hem een beetje van Juster. En dan komt er al aardig tekening in de strijd. Jereveen op 1. En het docht vaak blikken bij deze baansoorten dat als je in deze positie binnen, in deze fase van de strijd mooi voorom lezen, dat het een hele toer is om jou nog in te heljen. Ja, en een mooi vooron kunnen we wel zeggen. Want hij pakt gelijk er zit een best wel een 100 meter denk ik. Jereveen is helemaal los op de Hegemar. Hij wil achterna zitten terug Jappie Visser. Ja, want Jappie Visser lijkt gewoon op het tweede plak. Voor Grauw. En dus is podiumkandidaat Grauw er toch weer bij in deze wedstrijd. Nog voor de Lemmer. En we sjoggen even in de wan bij Lemmer en bij Grauw. En voor eerst sjoggen we dat er geen protestslagen binnen. Ja, dat is natuurlijk mooi voor Grauw. Grauw stekt voort heger als de sneker Pan. Bezieken tot al eerst. Want die willen natuurlijk in de achtervolging op Jereveen. Een directe concurrent voor het klassement. Ja, want hoeveel punten staat het Veen achter op Grauw? Jereveen had 28,6. Daar zitten we natuurlijk alle dagen met het gemiddelde wat erin verwerken worden moet. En Grauw had 26,8. Daar zit minder als 2 punten verschil tussen. 1,8 om precies te wijzen. Dus als Grauw 2 of meer plakken achter Jereveen eindigt, dan wisselen die 2 van positie. Want dat is ook wel gunstig voor het gemiddelde van Jereveen. Dan wordt het dat nog groter. Ja, het wordt wat een technisch verhaal. Dat had alles te krijgen natuurlijk met takken van het heger beroep. Wat Jereveen woon. Werd terug ze voor die wedstrijd op Starum het gemiddelde krijgen van alle wedstrijden. Huzum hier achter de Zuidwesthoeken. Daarachter in de vierde sjoggen we nog dat Akrum de roemte opziekt. En hier Gille Fortmaroestag, vrije winstziekje. En daar is Jenne Woord. En die had dan toch echt wel wat posities verspillen, Joert. Ja, maar hij zit op een 6e plakje op het stuit. Dan doe je nog goed mooi. En er is natuurlijk
nog een heel stuk mogelijk. Het is pas het eerste rak. Hopen dat de baan wat mooier erin laat als Juster. Die misschien ook wat moeilijk Juster om een goede baan erin te lezen. Maar dan is er nog wat strijd mogelijk. Dat zeggen we Juster dat het al de kaarten vrij gauw scoren weer na de eerste boeirondingen. Nou, wat visite in het wedstrijdwetter. Maar daar hadden scootjes op dit stuit geen last van. Jereveen die scharrelt nou bij de Indikdel. En die is onderwijs naar boei nummer 3. Dat is de tweede heegste tonne. Sielejoert en Zonglaas op de Hegemar. En het is de wedstrijd van Jennewoord, om het dan maar eens even duidelijk te maken. De inhaalwedstrijd. Wien liep het weer een beetje stabieler. Ja, en hoe gaat het hier? Hoe gaat het met die bemanning van Ljouwert? Die zullen smoor wel in, ha? Want ja, dit was natuurlijk net de bedoeling om Joert Fortendaleks die hele mooie tweede positie in het klassement voor weer bij te gaan. Maar dat doen ze op dit stuit al. Ja, Drachten en Ljouwert wien mooi met Corine Kleens voor de start. En makken al koorstart onmogelijk. En kwam wel meer dan een minuut later over de startlijn dan de rest van de vloot. Als we even een voorlopige tussenstand jouwen, dan zorgen we dat Jereveen als nummer 1 om de tonne kwam. Daarachter Snits, nog voor Grauw. Op 4 de Lemmer, 5 de Jouwer. 6 Huzem, Zoon Jennewoord. 8 Langwar, 9 Akkerum. En dan ja, zit er toch al wat verlies in voor de potentiële kampioenskandidaten. Want en Jennewoord en Akkerum, die lezen hier natuurlijk net gunstig. Maar dan hebben we het naar het eerst al Ljouwert Hoorn voorlopig op een 12e plak. Dan wordt het klassement Joert toch weer wat opscoren, lijkt het. Ja, de Grauw meldt hem natuurlijk wel waarom. Ja. Maar dat doet zeker Jereveen en ik. En Jennewoord ken ik nog wat leien. Die had een paar punten voorsprong. Maar mooi, deze positie scoot het hele klassement behoorlijk tegen elkaar. En hoe lang kan Jappie Visser voorzien Omke blijven? Waar Omke douwen? Dat is vooral echt voor het Jereveen interessant. Want hoe meer skippen er tussen het Veen en Grauw zitten, hoe beter dat is voor de Veensters zelfs. Ja, en het zou ik eens even fijn wezen voor Jaapie Visser natuurlijk. De buurt hier al een heel soort oor hem heen krijgen. Of oor hem heen krijgen misschien aan het eens, maar moeilijke beslissing maatje matten. En het rint dan net echt zo. Om eens even een lekkere wedstrijd te zien. En voor eerst doet hij dat prima. Hij zit op een tweede plakje. Ze kiezen alle dezelfde koers op dit stuit. Maar dit verschil dat Jereveen een stuk hoger leidt als de Snekerpan. En die leidt weer een stuk hoger als Grauw. Maar hoe dat dadelijk uitpakt, dat vernemen we straks wel bij de tonnen. Ja, hoe is het hier aan boord? Oelis. Wat kan ze? Ja, ze kan maar één ding doen. Zo foutleers mogelijk terugzielen in de hoop dat ze nog wat terrein winnen kennen. De Rink Ulbus. Ja, hij heeft een plaatsje op het roer met vooruitgang is ontstreven. Fios, nou, dat kent er Joert goed broeken. Want hij moet helemaal van achter uit naar voren te zielen. Maar we zullen trouwens nou even de Snekerpan op de reg. Het Veen. In koppositie. Grauw is er al terug. Nee, dat is Grauw net. Zuidwesthoek, daarboven. De man voorop, shirt wat er aankomt. Daar is Grauw. Die krijgt En even dan een poesterke. lijkt het dat groepje er ik wil wel wat bij kwamen is. Grauw, gaat er nog wel voor Del. Lemmer, de Jouwer en Jennewoord, die komen er aan daveren.
op dit trijetal. Dit trijetal koprinders. Heerenveen nog altijd op 1. En Heerenveen die gaat jeder oer start dan grauw. Die denkt van, ik kom zo wel op die boei. Ze gaan natuurlijk nou een bakboord om de stuurboord om die tonnen heen. Ze hoeven er nou net boppendel. Dus mast ik net voor niks de volle meters mooitje. En ik denk dat de Jappie Visser gaat dan toch de 4 terug, Jer. Die wil natuurlijk wel boppen die skippen bleef. Maar ja, straks hele wien op die oren hoor, op die boei hoor. Het is het vinger die in elk geval je meter te volle maakt. Je mat je toch nog een keer oestag. En dan kun je, als je geen orenskip mee in de buurt hebt, beter een beetje onder die ton uitkomen. Dan weet je zeker dat je geen net de volle meters maakt. Zit er nou wel eens wat poesterke zien? Want we sjuggen Jappie Visser van Snits de Boppen al een heel stuk vallen. Ja, Sietse Brouwer. Hij woon het hegere beroep op Starem. Die in één keer weer mooi voor de prijzen. En liek het voor eerst met deze positie. Ik weer een hele goede klap te doen voor het klassement. Heerenveen consolideert de voorsprong. Maar het is maar de vraag of Grauw achter de Snekerpan blijft. Want het lijkt erop dat Douwe Visser van Grauw hier toch wat toeker op die tonnen onzielt. Ja, Jappie toch een beetje te 4 terug ligt het, maar bezig boord aan boord of is Grauw vrij voor? Dat is hierbij moeilijk te zien, maar het lijkt erop dat Grauw het ondwat en er voordeel wil. En dan is ik nog maar, hoe heeg komen ze op die ton? Ja, daar krijgt hoe heeg komen ze op die ton? Dat ik een gotje is, maar die gewoon hoe stag. Maar oors, ja, Grauw zit ervoor. het is natuurlijk nou een situatie dat je, het is bakboord, stuurboord gewoon, je mooi gewoon doen dat die tonnen er net leidt. Dus hij maakt wel vrij voor. Ja, het is Grauw die Jappie Visser van Snits skaakt. En nou al nou een tweede plakje thuis hield. Dat is net gunstig voor Heerenveen. Nee. En nou was ik er even zien. Het is Snits die er nog een reef in de tuur gaat. Maar Grauw die zielt al voor vol. Dat is ik even het verschil in tuurvoering. Snits komt er wat 4 omheen. Ja, dat zie ze bij Lemmerik. Die zeiden, kom nou, draai maar in het got. Lemmer had zelfs nog een reef in de vak. Ja. Maar Maar Albert wel Visser Chris op het vierde plak intussen. De Lemmer. doet er verstandig gewoon om toch achter de Snekerpandel te draaien. En dan hebben we de Jouweren daar. Waar komt die in één keer bij? Dan had hij een hele gunstige slag correct. Die kwam wat moeizaam bij die boeiland. Ja. Maar dan ben ik een stuk of wat scootjes die van de orenkant roem om die tonnen komen. Like als Huzum en de Zuidwesthoeken. En lang war had die rondte. Ja, de chirurgien manoeuvres. En waar is Jenne Woord bleun? Is Jenne Woord dan een beetje slachtoffer van dit hele geweld? Ja, het lijkt erop dat Jenne Woord dan aardig wat plakjes verschiet. Die komt je als 8e om de tonnen heen. Jenne Woord, de leider in het klassement, die zakkert je wat aan. En het is de Zuidwesthoeken die 2 plakjes pakt. Maar Huzum, die pakt er in dit rak 5 stuks, ja. Huzum. 5 scootjes voorbij. En wat is hier? De hele man. Ja, die valt gelijk al achter Akkerman. Sommigen zetten nog even wat verder voort om de orenscootjes uit de wind te houden. Dan is Jenne wat Jochen. Ja, wat is het Jochen? Die is 3 plakjes zakken. Dan lijkt het toch een hele mooie baan te wezen waar van alles mogelijk is. Het is in de eerste rakken. Ja. En Jenne Woord, die loeft. Oh, en Ljouwert en Drachten. Beide starten al in conflict met elkaar. En weer je Drachten omheen. En Jenne Woord je er ook omheen. Dit is ik net gunstig voor Jenne Woord. Je moet er volle meer meters maken. Maar
Laten we nog eens even een grote verliezer. Akrum is helemaal naar de 12e plakje te zakken. Die laai op een 5e plakje. Helemaal, ik 2 plakjes naar onder. En Jeroen Pietersma had het van de week als je leger zien laten dat hij een goede inhaalrace dwang kan. Toen een keer ik de petit starten en achter alles deel en melden hem weer mooi in de middenboord. Leidt nou na die hele minnenstart van hem al op het 10e plakje. De hele vloot weer naar onderen tasjelend. Voor het lapje. De tweede keer naar een onderste tonne. En dan kunnen we u straks opmeidje voor het volgende cruiserak. Dan gaan we weer op naar die tonne met de gele pet. En dan hebben we de eerste volle ronde noteren kent. Voorlopig dus op 1 het Jereveen. Grauw keurig daarachter naar het Twata-Schild. En de snekerpan opdraaien. De ploegen, de bemanningen die hier echt punten verspillen. Dat ben Dissen van Ljouwert die naar die minnenstart helemaal achterin beginnen moesten. En toch ook Jenne Woord die een beetje om dat nog een plakje heen skarrelt. En ook dat kost het punten voor Gerard Pietersma. En dan kroept dat klassement toch in elkaar. Maar nog 3 wedstrijddagen van de boeg. En kunnen we dan eigenlijk nou concluderen dat we een spannend kampioenschap hebben. Ja, op alle fronten. Op het wetter, in de protestkamers, bij de organisaties, wol of net, trok inlitten van de wedstrijd. Alle ingrediënten zitten er weer in dit hier. En de achtereind van de vloot druwt naar de middenmoorta. Daar kroept het weer in maar. En dan is het zaak om de tactiek dusdanig te kiezen dat je mogelijk in de cruiserakken nog wat winnen kennen. Dit scootje rent als het spoor. De Gerben van Manen. Keurig uit de start. Als eerste om een tonne. En deze man ben net van doel om dat eerste plak nog uit handen te gaan. Er zit weer een nij helmhout op. Alles werkt het weer zout het mat. Maar Ken Sietse Brouwer zien scootje op die koppositie horen. Ja, Ljouwert is op dit start toch de grootste verliezer. Voor wat betreft het klassement. En elk plakje is er dan weer in. Dus zij zullen er alles aan doen om nog wat scootjes in te helpen. Grauw helemaal in de vierte. Er mooi tussen terug. Doch dat goede zaken, want die blijft in het spoor van het Jereveen. En dus ook in een race voor het kampioenschap. Jereveen alweer in het cruiserak. Maar een mooi gotje al naar de nummer 2. Ja, het lijkt wel een bewegend schilderij. Hollandse luchten, zeiden ze dan. En een heel stuk voorsprong voor het veen. Wils Grauw ek om de tonne is. En dan zullen we zien of er nog wisselingen mogelijk binnen ek in die middenmoord. Birgit Grauw. Hier pas Grauw. Ja. Dan is het God wel een stuk rutter waai, hè? Grauw moest nog in je voorbij. Hier de street er even mooi. En die ben nou om de onderste tonnen. En dan is het God al in 1 minuut 15. Dat is al een behoorlijke. De snekerpan sluit aan.
keurig op het tweede plak. Ja, Jaapie Visser had natuurlijk dat tweede plakje van de Veenhoop. Iets wat gelukkig een mooie privévlaag op het allerlaatst nog bij die finish daar zielt. Dat weer al heel mooi. Maar verder hebben we nog net weer op het podium zien. En de Lemmer sluit aan op Fjouwer. Vlak voor Huzum. Dan is Huzum alweer verder naar voren schakelen. De Zuidwesthoeken nou op 6. En hier wordt het weer interessant, want je wordt weer knakt om het gatje wat er wel of net is. Dat is er correct wol. De Jouwer jouwt ruimte. Het past. Maar hier zei je Jochten. Dit is Jaap Zwaga. Mocht hij ertussen bij de ton. Het is honderde keren voor de man. Ja, het is moeilijk sturen maar die wien. En als je een keer een beslissing nam, is er haast net van weer op waarom te komen. Zwut erin, de voet er even op, want Zwut wil wel eens even omheen dreeuwen. Jaap Zwaga, hij docht weer mooi. En zit er ik weer bij. Daar is Jenne Wout. Akkerum. Sjurres. Drachten ertussen. Akkerum liet het gat vallen en heel brutaal komt Drachten je ertussen. Maar het kan. Het gat zit er. Het mooi als ze die net rijtje kennen. En wat is er met Akkerum aan de hand? Hij stuurt alweer aan. Nee, het is net Pieter Meters zijn seizoen tot het nota. Liet hij hem helemaal vallen om moest achter gaan. Om toch dan maar even helemaal achter die Floordel. Want mooi zielen onder Drachten helpt ik net. Ja, dan ben je wel wat te betiet. Maar dan ziel Drachten aardig naar voren, want die wiet de Gerre maar Ljouwert. Dat is allerlaatste pas op de finish. Voor de start bedoel ik. En Ljouwert zoek je nog net. Maar dat vind die had boei nummer 1 alweer in het zicht. De boei met de gele pet. En liep het er ik mooi rom op aan te zielen. Ja, nou zit er toch denk ik straks net zo volle muziek meer in die wedstrijd. Jer. Tenminste net voor de kopgroep. Want je zegt ik, Grauw volgt precies de lijn van Heerenveen. Er is in feite maar één slag mogelijk. En dat is vanuit de Indiek helemaal naar de Geul die bij Heeg. En dan in je lange streek naar de bovenste tonnen. En de wind die blijft stevig hier over de hegen maar. Maar het is goed zielbaar. Het is, we zorgen nog net een heel vaak dat de fok los litten worden mat om het scootje overeind te houden. Dus hij is vrij constant. Onze waarman Gerrit Hiemstra zei het ik al. En hij zou wat aannemen, maar dat zou wat letter op een midden wezen. Dus zullen we deze scootjes nog net mooi te krijgen hebben. Heerenveen een aardig vlaagje. Want we nemen on dat ze net de volle 2 uur zielen joert. Want het komt erop on. En dan met name we de Grutskoortman. Ja, gewoon wij hier dit een reisdag west. Het hele circus joert verkassen naar de Lemmer. Daar is jong de intocht. De organisatie had al weten litten dat het kennis zo dat die intocht een beetje letter wordt als gebroekelijk. Want ja, alles met mij, alle volksschepen, dat is een hele karavaan, hè? Ja, het is wel een heel mooi gezicht. Al die scootjes. Terug de greft bij Lemmer. Misschien kunnen we nog even terugkrijgen om wat voor tijdstip dat is. Als er nog mensen binnen die erheen willen. En de scootjes liggen alweer over de hele mar verdeeld. De hege maar.
14 scootjes. Van Indiek naar de andere kant richting de Heidenskipsterhoeken. En daar ben ze alweer. De Gerben van Manen. Op kop. Bij die eerste bopperste tonnen. Wie het verschil? Ze krijgt in een minuut 15. We zullen eens even zien wat er maar gebeurd is. Concentratie. Onboord. Strak zielen. Geen risico om die tonnen te rijden, maar ook net roem eromheen zielen, want dat kost het weer de volle meters. Nee, er rint als een klokje hier bij het scootje van het Jereveen. Ja, en hij tik in deze slag geen meter te volle maken. Want onder de laatste ontaan op het ton aan, zie je die nog strak onder wind. Betjut dat er niks oerzield had. Hier zit nog wel wat gevecht achterin. Grauw komt ik op de ton aan. Stabiel op het tweede plak. Za even wrakselen moeten om de Snekerpan voorbij te komen. Maar dat slagen toen in het tweede cruiseraak toen ze hem heger om de tonnen stekken kon als Jappie Visser. En zo'n die tijd consolideren ze keurig dat tweede plak. En het verschil met de Snekerpan groeit. Ja, wil ik. Ja, nee, het neemt een lietsbietje hoor. Grauw rent een lietsbietje in op het veen. Maar de afstand is nog respectabel. Op de kop al een minuut. De nummer 3 is de Snekerpan nog altijd. Kan Jappie Visser dan toch nog een keer weer op het podium komen? En dit gotje met de lemmer, dat wordt net een protte oor als dat het niet krijgt wie, dacht ik. Nee, en deze hebben we wel een beetje gezield. De Sheraton de Grutskoortvoering, die stiert al een beetje uit. Die maakt je wat meer meters. En ja, dat komt omdat je nou wat in gevocht bent met de rest van de vloot. Maar het is natuurlijk ook interessant misschien werd jij een woord bloed. Want die kennen je het Joert de koppositie wel eens verspillen. Snits is nou ik om de tonnen en ik de lemmer. Dus dan hebben we 1 veen, 2 grauw, 3 snits en 4 lemmer. Daar zijn de Jennewaasters. En nog altijd nog achter de Jouwer en achter de Zuidwesthoeken. En dat is in het voordeel van zowel Jereveen als Grauw. Ja, in die zin toch wel wat interessante ontwikkelingen. Maar in een witte skip dat we nog 2 dagen zielen zullen in de Lemsterbaai. En nog een wedstrijd te goede ha op de Snitsermar. En dan is er dus nog van alles mogelijk. Ik vind het wel Protte publiek. Ja, op de Indiek bij wat zijn. Een beetje droeger als juster. Toen kregen ze een enorme bui op de kop. Maar ik vind het wel mooi om te zien hoe de skippers zich mentaal heel goed herstellen. Hè? Ik bedoel, Douwe Visser hier natuurlijk juster een klap om eren, maar 14 punten en in een rare situatie te landen komen. Zelf net fit. En dan toch weer de volgende dag een hele goede wedstrijd zetten. En dat schuift bij alle skippers als een beetje. De dag ervoor net goed en dan toch weer tas slaan. Ja, ik vreeg me toch al wat er aan de hand is met Ljouwert. Want die liggen op dit stuit virtueel tenminste op track and trace helemaal achterom. Zit ik in progressie in, wat zijn kroep er gewoon met tukken. Het lijkt het wel dat er wat aan de hand is. Of zullen ze dan toch bij die start wat skiën opbranden? Ja, je echt skiën gaat dan is het onmogelijk denk ik. Dan stop je direct maar. Dus
Of er is wel wat mentaal knak, dat weet ik net. Maar ja, het valt ik net bij. Hè. Ik bedoel, best net ik even, samen even de hele vloot voorbij. We hebben jongen dat er... Ik onderwijs weer in de loefpartij zit het landen komt, daar kun je niks aan doen. En ja, dan ziel je net niet voor. Nou, het is wel opmerkelijk, want wat zijn al jouwt, juist er nog nummer 1 en 3. Nou, 3 en 4 op hetzelfde wedstrijdletter. Dat is nou een verschil. Ja. Alle scootjes weer onderwijs naar de Indiek. Op een van de onderste 2 ton van het Zanglaas. Daar is het Jereveen alweer bij de tonnen. Die rennen eruit. Ja, ik denk net dat het vingen dit gaat nog dicht zullen liter grauw. Al zullen ze verdedigen. En precies dezelfde klappen maatje als grauw, dan bleven ze er altijd nog boppen. Nee, dit gat is toch heel grutje, hè? Even wat banaan. Is dat dan de doping die Jenna Waard even nodig had om Joert wat verder voorbij te komen? Nou, het ken in de Roemerakken. Dan je even de jerms vrij om bij te komen, even bij te tanken, te herstellen, de spieren even het zoerder wat uitloeken laten. Want in die kruisrakken, daar maakt zo'n slag. Benamen de scoorde man, die had het dan even pittig. Ik grauw om de onderste tonnen heen. Ja, die smokkelt toch iedere keer wel een liets beetje tietraai van de voorsprong van het vingen. Hij rent wet 10 seconden in. En dan... Het liekt het gaat nog heel krut, maar... Als dat ieder rondje zo trokje, dan kan het nog spannend worden. En de snekerpan. Op het plakje. We hebben hem vorige jaar niet vaak zeggen of nog heger. Eindelijk is een hele mooie wedstrijd voor Jappie Visser van Snits. Ja, om nog even waarom te komen op de intocht dadelijk in Lemmer. Hier hebben we het Lemster scootje. Daar houden ze rekening mee dat ze normaal sprutsen van een uur of zo daar naar binnen skarrelje. Maar ze haal bekend maken van, nou ja, van harte welkom allemaal. Maar het zou best eens kennen dat dat een lief beetje later wordt. Dus vanaf zo'n uur hoop het grootste pad van de vloot Lemmer binnen te varen. Een heel mooi gezicht, dus ik zou zeggen, net stenen, doe maar even heen. Ja, en als we nou eens even het virtuele klassement erbij pakken. Dan is het nog steeds grauw, of op grauw, die de leiding pakt. Als ze nou lezen dan, maar 28,8. Dan zou Jenna Waard er vlak achter zou ze nou lezen. Ik zie ze er nog eens een keer bij, het is virtueel. 29,9. En wat zou hier gebeuren? De gieken oer de skippen hinnen. Ja, en Jenna Waard zit ertussen. En die doet helemaal niet. Die zei van de haast erom te genaag. Oh. Even aan de kant, even bukken. Want we moeten alle draaien om die tonnen heen. Hè. Waar gaat het nou eerst, waar gaat het nou wat? Het is de jouwer wat omheen komt. En is die... Zuidwesthoeken zit er nog tussen. En Jenna Waard moet er weer omheen. Hè. En dat kost het plakken. En Scarlett is dan toch weer achteruit naar plak 8 of naar plak 9. Ja, en jouwer zit hier ik niks meer op. Want die loopt gewoon onder het tuig van die oren. Dus die met een hele romme bocht. En als Jenna Waard het dan toek beschut. Ja, die beschut dat toek. Die gaat scherp achter die scootjes del. Die ronde hem net goed. En dan, ja, dan wust even voorbij zielt. Maar in één keer pakt dan toch weer. In ieder geval in en komt waarschijnlijk ik heger uit dan de Zuidwesthoek. Ja, dit is een hele mooie bekeken slag. Hè. Ze verblikten net op het Jenna Waardse scootje. Ze dwongen de Zuidwesthoek wat dichter op die tonnen te komen. En daardoor koer je een minder mooi ronde. En lezen ze in elk geval boppen de jouwer. En ik ietsje heger als de Zuidwesthoek. Ja. Arend Wisse de Boer, de adviseur van... Rode vlaggen. Die loopt de protestvlaggen hier.
Tjen de Zuidwesthoeken of Nee, ik Tjen Jennewoord? het leek mij dat hij Tjenne was stond te roepen. En daarna even oerlis hier, maar de Zuidwesthoeken zei van hem zien wat er gebeurd is. Nou, we hebben hem het nog net zien, maar hier is dan ik het op wat zijn de wedstrijd welke op Jennewoord zield worden moest. De eerste rode vlaggen. Ja, en hier helemaal alleenig achterom. Het scootje van Ljouwert nog altijd reeft. Zo het hem uit de meidje naar dat het oors rent als Juster Biggelix. Het is net een skim van het scootje van Juster. Doet zij hier 4 alleenig op kop, kamen, bleunen en finishten. En nou totaal aan de orenkant van de vlootzielen. Contrast ken haast net grutter. En dan ben ik even bleunse krijgt bij het virtuele tussenstand. We hielden 28 op het 8 voor Grauw hier op de eerste plak. Nou 28,9. Met even de leesbril erop. Nou, hier het hele beeld voor het. We beginnen 7-0. Wilst we hier in de oersjog. Jereveen als heegste skipsjog hier midden op een mar. In Skaat. Verderop op een mar. Scootjes mooi in de zinnen. Het blijft een prachtig gezicht met die donkerbruine grutzeilen en die witte vakken. Op een mar onder die mooie loften. De techniek is weer in de loft. Dus we beginnen nog één keer op naar 28,8 voor Grauw. 28,9 voor Jennewoord. Zoals er nou heen loopt. 29 punten voor het Veen. Rekken houden maar de gemiddelde wat hij krijgt. Dus deze treien staan nog maar op een 12e punt van elkaar in het klassement. Zoals ze nou het lezen in deze wedstrijd. Dus Zelden is het zo spannend door een top. ja. En dan is het een lietsprongje. En dan komen Ljouwert en Akkerum. Die hebben al 6 punten meer. En de Gerben van Manen gaat alweer door de wien. Nee, die tweede bopperste tonnen van het Zanglaas. En op nota ben ze bij alle tonnen nog als eerste eromheen draait. Nou, daar lijkt nog wel wat winst aan te zien op dat stuk van de mar. En dan Hey, zullen we hier hebben we een loerte. die blik van het Zuidwesthoekscootje te komen. Ja, in dit geweld die fakkeloerten erin zetten. Dat is een enorme poepentoer. Ljouwert. Nog achter. Scootje van Akkerum. De hele mannen daar nog een eind boppen. Nee, dit wie juster de koppositie. Het Ljouwert scootje en Joert is de achterein. En nou wordt het interessant, want kan Grauw misschien toch nog een onval doen op die koppositie. Voorlopig mat ze er nog achter Del, maar het verschil wordt net groter. Nee, op deze beelden lijkt het echt dat Grauw volle dichterbij. Ja, dat God is net met zijn grutje. En het is, heb ik beide een oren koerskeersen. Dat is ik wel opmerkelijk. Grauw had gewoon de aanval inzetten en Jereveen is net mooi gegaan in die slag. Dit wordt nog een mooie strijd. We zijn dik uur onderwijs en ben ik benijd straks van hoe lang zie je nog teruggaan. Ben natuurlijk pittige omstandigheden voor skippers en bemanning. En je Grauw der rustig. En nou is Jereveen nou nog voor Grauwdel. Nee. Ja. Ja? Ja, Rom. Oh. Nou, vertekend, ja? Oh, ze vertekent. Ja. Sorry. Ik zie het alweer met spanning. Grauw maakt nog een keer en zodat wie Jereveen ook, die had de slag wat oorskeersen. Ja. Maar het verschil wordt wel litser. Het wordt wel degelijk litser. Want daar gaat Grauw al overstag.
En kan Heerenveen nog net op de lucht ademhalen? Nee, Heerenveen maakt nog onderbak om die koppositie beter te houden. En Grauw werkt het hut om dat eerste plak nog binnen bereik te krijgen. Bij elke kruisrak komen ze wat dichter bij het scootje van het Veen. Maar voorlopig is het Veen nog altijd de leider hier op wat zijn. Ja, want het verschil is nog maar een hele minuut. De snekerpan op treien en daar is de Lemmer ook al. En de Lemmer die zal vanzelfs misschien het podium op te zielen. Ken de Lemmer de boeien. Dat liep het er voor eerst wel op. Dan pikt die hem gewoon onder Douwer Visser terug. Ja. Mooi gang. En dan is de Lemmer Jappie Visser voorbij. Jappie Visser strakjes staan nog mooi op de tweede plak achter het Heerenveen. Eerst passeert terug zijn omke Douwe Visser. En nu is het zijn ooromke Albert Visser. Die het ek onder hem terugdraait. En dan komt er het scootje van Huizemoorn, denk ik. En ben wij heel benieuwd of Jenne Wout nog wat bereiken kan. Want ja, het is nou wel heel spannend in die top. En elk plakje kan dus van wezenlijk belang wezen voor de ranglijst. Daar is Jenne Wout. Daar is ik de Zuidwesthoeken. Eerst Huzem. En Jenne Wout ziet ze correct in conflict. Mooi, de Zuidwesthoeken en de Jouweren. De Jouweren lukt te vlagen. En wie dat dan in de Zuidwesthoek of wie dat dan in Jenne Wout? Dat is de vraag. Dat wordt wel raast. Ja, dat mooi. Ze moeten wel koersboei houden. De Zuidwesthoeken mooi net van zijn lijn hoor. Maar die Jouwt even smarige wien hoor. Jenne Wout. Die je nou toch om die tonnen draaien kan. Ligt het. Die is even uit beeld. Maar dan nemen we gewoon. Jenne Wout erom. Drukte even de Zuidwesthoek omheen om wat vrije wind te krijgen. Dan is Jenne Wout aardig opschoten naar voren. Want Huzem, noteren was nummer 5 en dan is Jenne Wout nou Nummer 6. nou, Ja. het zesde plak scoot. En dan wordt het weer oors in het tussenklassement. De Jouwer is een eind voortzakken. Vorige route nog op een 5e plak. Daarna al terugzakken naar het 7e plak. En die komt je stuurboord op de ton aan. Ja. Maakt die dan deze twee goed zien? Ja, Ja, die die maakt het maakt erop. ervaring aan. Dit vertekent net dit beeld. De Jouweren gooit de kop in de win om deze twee scootjes. Ja, je maakt er echt trode win hier. Dat doe ik nou. En deze scootjes, Ja, die kosten helemaal niet. Die pikte me tussen. Maar maakt die Jerk nog rond die aan. Onlang waar is dit, denk ik. Die maakt er tussen Dichter de kennen. tonnen, die maakt er tussen kennen. Ja. En dat gaat al hier keurig. De gat en bin wat grutter, de marges werk wat grutter. Dus het vaart wat makkelijker. Maar nog steeds die pittige wind. Fjouwert ont 5. Er is Drachten. Kijk, die pakt de Jouwer nog haast zo. Ja. De Jouwer had hier een gevoelig nederlaag geleden. Want die kwam te dicht op die tonnen. Hier ze er wat roemer over hun shield. Hier ze gewoon maar gong terugzetten kent. En daar pas Pieter Meter van Akkeren. En wat zijn. En als allerlaatste het scootje van Ljouwert.
En wat je ziet dan een heel eind trooier. Snits, boord om boord, mooi Lemmer. Maar het is straks Lemmer die voorrang bij de boei had. Als ze tenminste boord om boord bleven. Ja, en zo grauw dan weer dichter bij het veen zitten? Of bloedt dat gotje nou een beetje? Dat is toch nog net helemaal uitgieten, dat duel. Nee, en ze heb ik verschrikkelijke mazzel gehad natuurlijk bij die eerste tonnenronding. Dat ze net in mijn projectje bleven binnen. Waar zien fout dat ik wie? Hè? Ik bedoel, als je met elkaar in het teasrijdje, dan ben je altijd bij de slachtoffer. Dat de eerste tonnen voer Lemmer in de achterstagen van, in de giek van Grauw. Het leek dat Grauw te snel deljoeg en Lemmer geen rond te joeg. Maar daar ben ze goed uitgekomen. Daar hebben ze beide geen skeer van ondervonden. Maar dat hier ik oors kennen. Nou, misschien kunnen we even een indruk van de afstanden krijgen. Dat we even loeren naar de track and trace. Dat model. Die had heel mooi in kaart. Werd alle scootjes ongeveer lissen op de Hegemermar. Ja, de nummers 1 en 2 ben krijg goed een beeld. Maar Snits en de Lemmer die lezen op Treien en Fjouwer. Daarachter dus Huzum. Dan is Jenne Waard in duel met de Zuidwesthoeken. En daarachter de groep die de regen van deze vloot sluit. Jenne Waard zal nog wat naar voren skarrelen willen. In dit kampioenschap werd het op dit stuit om het zienden van punten gaat. Is elk plakje winst dus een heel dik punt. En elk punt is erin. Ja, je bent alweer bij de tonnen. Jereveen. Nee, dit Grauw. is Grauw al. Dan Jereveen is is Jereveen er al om. Jereveen is al om het tonnen. We zullen weer even klokken wat de verschillen binnen. En dat is weer een beetje oproen. 42 seconden. Het biertje krijgt wat een minder slag voor het veen. En in het hele Wiense, Varenwiense rak. Maar sjug eens even aan hoeveel pakken wel hechten, hè? volle heger Grauw kent dan Jereveen in dit slagje. Ja. Binnen de omstandigheden dan toch wat wisselend per schip. Hij laat hem wel wat meer in de wien. Dat vlies je wel. Je pakken wel hechten, je pakken wel meters dichter Ja, naar de boeit zo. aan, maar de snelheid gaat er wel wat uit en dat zien we nou ik. En dan komen ze wel weer op lijn te lezen. Maar hij pakt toch weer een paar metertjes. Maar er is een soort compromis. Hè? Als je een beetje een knikker op had, dan had je meer snelheid. Maar maak je ook veel meer meters zielen. Ja. En als je hem heel skraal zielen, ja, dan ziel je misschien wel kwarter lijn. Maar dan gaat de gong er ook wat uit. Dus er zit ergens een... En daar tussenin, en dat is ik het in een skip, ken ik wat heger sturen dan de oren. Dat zit hem ik in het model van het skip, maar dat zit hem ik in hoe ze de tuig erop zetten, hoe ze hem uitremt. De binscootjes die kennen heel heeg onder de wind en vooral uit een startwaai of in een benarde zoiets. Positie met oren is dat een heel groot voordeel. Als je voorop lezen, dan maakt het wat minder uit. Lemmer, die is snits al voorbij, dat wien ik al. Maar het gaat wordt wat groter. En daarachter, nou, Huzum om de ton. Die zet ik weer eens een mooie wedstrijd, want waar die al aardig tipt voor een aardige hege positie in het algemeen klassement, dat is nog net echt mooi. Maar daarachter wordt het nice keer, hè? Want de Zuidwesthoeken is binnen het skip ten opzichte van Jenne Waard om die tonnen. En dan zou Jenne Waard toch weer naar zo'n zakje. Ik ben benieuwd dat we het dadelijk even wat dichterbij krijgen kunnen. Zo. De Jenne Waard zal geen risico nemen. Nee. Die zal keurig achter hopen dat
ook de grote Demetrius lezen lid. En hij de tonnen nog wat scherper ronde ken, maar Dan had hij daar de stokje meest uit hellen is correct. Dat hij wat heger uit kan bij die tonnen. Want hij moet nou gewoon weer achter de Zuidwesthoek aansluiten. Gerhard Pietersma. Ja, dan valt het echt wel even een gotje naar de tweede helft van de vloot. We hadden eerst de Zoon Hoorn. Jereveen op 1, Grauw op 2, de Lemmer 3, Snits 4, Huzum 5, Zuidwesthoeken 6 en Jennewoord voorlopig op het zonde plak. En dan komt de vloot met de hele mannen met lang waar Drachten de Jouwer wat zijn en Ljouwert. en ze binden achter ik enorm aan het vjochtje met elkaar. Enorme loefpartijen. Jouwer is een heel eind uit de lijn zielt. En maakt dan weer een heel eind verder wie weer waarom. Ja, ze jouwen ik achterin elkaar geen meter hier. Zorg maar eens hoe breed uit ze daar op die boeien komen. En mooi de jouwen er dan tussen bij wat zijn. Of met wat zijn rond die aan. We zorgen de tonnen met de gele pet nou al voor de tweede keer. En is het dan nou het veen die de volle meters maken had? Grauw al volle jeder oestag ligt het in die positie. Rinus de Jong mooi er nog tussen. Wat zijn en Ljouwert maakt er nog even wachtje. Ja, Ljouwert komt ik net van dat plakje aan. En ben ze nou aan het uitreven bij Ljouwert? Dat lieg er even op. Kennen deze scootjes beide de ton aan? Dan zou het toch het vinger wat meer meters maken gaat dan Grauw. De Rink Ulbus. Juster had er alleen nog maar achterom jongen. Wilster Joert van alle scootjes alleen nog de achterkant zocht. Merkwaardig. Ja, het vind je mooi een knik in de scoort. Ligt het al op de bovenste ton. Op tempo. Maar hij jouwt nog even smarge wien on Grauw. Dat is gewoon het vakje. Die kilt er wat. En dan even een beetje in die positie zillen blijven. Maar het lijkt het wel dat ik Grauw de tonnen aan ken. Maar daar hebben we nog net in beeld. Grauw kan nou uit de wienwaai sturen. Stuurt hem dan weer wat heger. En krijgt dan de vrije wien weer. Ja. Daar zullen ze makkelijk omheen herkennen. En dan zitten ze dicht bij elkaar, hè. Wil wij vernemen dat de enigste protestvlagen die om het nota in het wand zie je er ik uit helle is bij Jouweren. En dan lijkt het gatje weer aardig lietseverend tussen Jereveen en Grauw. Je wilt nog vochten. Ja, hoe al weer vochten, maar zo wist als het liek over deze twee posities. Ik denk dat ze bij Jereveen ze nou alles even maar eens keer naar de startkater sjoggen van hoe ligt het jongens? Ken die finish erin? Want die krijgen het zat al een beetje benauwd. Ze controleren de wedstrijd, ze blijven ook voor, maar helemaal gereisd erop binnen ze vast nog net. En wie het verschil, ze niet nog 45 seconden. Het is nou krompen tot 20 seconden de voorsprong van Jereveen. En beide scootjes erin en wel voort bij de rest van de vloot. Maar spannend is het zeker. Het Jereveen.
Voortlapje naar onderen. En de achtervolgers. De Lemmer consolideert het derde plak. Nou, dat zou voor Harren natuurlijk heel noffelijk wezen als ze jong de Lemmer invaren kunnen. Bij de vlag in de top. Bij een podiumplak. Ja, zo en Grauw. Die zielt zo heerlijk achter het veen aan. En die zal loeren op het kansje. Heerenveen die mij net een foutje meidje, want dan hingen ze. Het kroept doorheen, het Grauwsterskoetsje, naar de Gerben van Manen. Zo volle mogelijk meest op het voordek. Die kont was zich wat ingraven in het wetter mooi. Deze omstandigheden en dan zoekt hij als het ware gewoon verst. En als je dan wat druk op het voorschip jouwen, dan liet je het wetter wat makkelijker los. En dan zien we hier Jappie Visser van Snits. 2 plakjes zakken, maar heel stevig nou op het vierde plak. Hij had deze week al eens een tweede plakje hellen. Maar dat wie onder zeer merkwaardige omstandigheden wien. Hier een privévlagje. Ja. De wedstrijd die nevens de meeste skippers net zield worden mocht. Maar toch de helft voor de rangschikking. Huzum bloed op 5. Ik denk dat in deze part van de vloot de plakjes wel aardig verdeeld binnen. Ja, nou zal het ik wel net heel lang met worry voordat de commissie besluit om de finish erin te lezen. En de Zuidwesthoeken bloedt toch gewoon voor en wat. Ook de Groot. Komt Staren gewoon toch wat naar Varmta. Die heeft natuurlijk een stroeve eerste weken, hè? Hier wordt alweer verdedigd. De hele mannen. Klapt hem boven Jaap Zwager van Langwaar. Wiels de Zuidwesthoek om de bovenste tonnen heen draaide. De hele mannen draait hem voor de kop van Drachten. En wie is op tijd? Dan gaan ze maar zien draaien om de tonnen heen. Ken die er nog tussen? Hij mat er om te krijgen. Dat krijgt er. Maar hij krijgt ik de smarige wien. Ken er hem nog aan. Mat even mooi een opzitterke. Langwaar, ken die vrij van de tonnen blijven. Ik denk dat ze het correct opredden. Ze hier wat gong erin. Liek het al hier goed te gaan. Nou, de onderwetterschip ziet er keurig skien uit. Mooi glad. Daar leidt het net aan, zo op de eerste heeg. Maar voorin zielen dat slaagt het je net bij Akram. En het is Grauw die alweer om de onderste tonnen heen is. En ik, Heerenveen natuurlijk nog steeds als eerste. Maar het gotje is hetzelfde bleun, 20 seconden. Maar het benijdt me toch dat ze gewoon beide een totaal oren slag doen. Sietse Brouwer kiest er toch voor om zijn eigen slagen vol te maken en net achter Grauw te gaan.
Of te verdedigen op Grauw, wil ik het zo zeggen. Nou, Grauw kan zelf weer kiezen wat ze nog over zelfs. Want Jereveen die maakt eerst om die tonnen. Jawel, maar als je schucht, als je een bepaalde koers in de schucht hem achter die start in, dan kerst gelijk mooi draaien. Ja, te vaak maar dat ik net wel, want dan is de achterhoede weer bij je. Maar daar zit nog een heel gat tussen. Maar ze liet elkaar los. Ze kiezen beide voor een eigen tactiek. En dus blijft er hier op de Hegemer maar spanning zitten in de wedstrijd. Waar we het 1 of 2. Waar blijft koprenner Jenne Wout? Blijft hij op het zondeplak of kan die toch nog wat naar voren skarrelje? Hiering is wel wis. Na Joodcel Ljouwert. Een beetje beliers jaarmatten. Die valt nou uit de top 3. Maar de top 3 zelf, die kroept helemaal in maar. En het belooft een van de spannendste SKS-kampioenschappen van de laatste jaren te worden. Ja, de nummers 1 en 2 van Vlieten hier ben nou ik al met elkaar hier in het gevecht om het eerste en tweede plak. Dat waardoor in het voordeel voor Grauw beslikken. En ondertussen is ik het vinger naar weer staan gegaan. Het lijkt toch dat Grauw een behoorlijk stukje heger ken. Dat zou wel verklaren dat ze naar die cruiserakken heel eens tegen de beeld kan komen. In een roemerakken is het natuurlijk moeilijk om wat in te hellen, maar... Wij zullen het aan gauw jaren. Want ze gaan weer naar de boppenkant van het Songlass. Die tweede bopperste tonnen. Die ze dan voor de derde keer passeren moeten. En hebben we dan een redelijk stabiele wind Elke? Ja, het is bij de start wie het even nog iets vlageriger, maar zoals het nou lijkt is het redelijk stabiele fjouwer. Zit je natuurlijk altijd en nou volgen we even hoe de Grauw en Jereveen die kruisen elkaar nou weer. En dan kunnen we even volgen hoe dicht de man bij elkaar zitten. Maar het ben iets om de beelden, dus Ik ken wel dat wat ik nog vertellen. altijd vertel, maar... Ja. Ze kennen er nog verdeel, maar het wordt krapper en krapper. Ja, Ja, en Gelico Stag, Sietse Brouwer, Boppe Grauw klappen en ken die de ton allemaal. Maar het is vjochtje hier. Het is vjochtje om het eerste plakje te behouden voor Sietse Brouwer. Want sjoch eens even hoe dicht ze bij elkaar zitten. En als Grauw de tonnen besielen kan, dan zit ze er ook al haast neerst. Maar dat lijkt mij nog net het geval. Nou, tonnen leidt dan iets verder. Nooit de Maar Boppe. spannend wordt het. Dat is duidelijk. Ja, de nummers 1 en 2 van Verline hier. Die nou ik weer beide in die top 3 zielen. Grauw en het Jereveen. En kan Douwe Visser van Grauw, die jonge hoen, dan nog een hier achter hem houden? Of rammelt de jonge garde toch heel dit meer onderdoor van de gevestigde orde? Nou, en nou we zulke mooie beelden even rustig voorbij u voorbij gaan zeggen. Maar even weer een virtuele tussenstand. Het is nou Jenne Wout wat op kop leidt op deze positie met 27,9. 28,8 Grauw en 29 het Veen. En is Akkerme op schoot naar een vierde plakje virtueel. En maar daar zitten haast ja, een 100 punten tussen. Dus de nummers 1, 2 en 3. Daar zullen dit kampioenschap wel omgaan. En dat ben Jenne Wout, Grauw en het Veen. Ja, voor de Akkermeziel, dat zei gewoon nog net minder als een zijzield. Dus
Als je Joert leegreinigen, nou ja, dan komt die 6 erbij. En als je gemiddeld heel dit in de top 6 zielen, dan kom je ook een heel lijn. En dan ben die nog altijd in beeld voor in elk geval een podiumplak. Grauw in de ongevalmodus. Kennen ze Joert Jerre ek harren trede dijtitel pakken. Hetzelfde kunstje waard al jeder die een toch ljouwert. Of is het toch het Jereveen wat haar tweede dijtitel pakt? Ze liggen nog voor op Grauw. Maar elk kruisrak wordt dat gotje een beetje lietser. Daar komt de tonne in beeld. En Jereveen gaat als eerste. Grauw volgt. De voorsprong is altijd nog daar voor de Gerbenvermanen van het Jereveen. Ja, een heerlijke duiven zelfs voor deze man. Hier we er vanmiddag jeder eerst nog rekken maar houden dat we wel eens een hele aparte wedstrijd krijgen konden. Omdat het doel weer dat we hier voor het eerst maar een sleepstart uiteindelijk zetten zoen. Het is afblaast vanwege de waarsomstandigheden. Het waait gewoon te hut om dat vertrouwd te kennen. En dus hebben we een gewone start gekregen. En in die gewone start, daarin is Jereveen als halderbeste uit de vervekaam. Van begin gewoon de koppositie pakt. En Grauw, ja, die ziet er net Safir achter. Had even een paar skipjes in Helliematten. Maar die leidt de hele wedstrijd nou al haast op het tweede plak. En kroept naar het VNTA. Maar voorlopig houden ze de koppositie. En dan krijgen wij toch dat het waarschijnlijk dat er wisselwaasjes binnen om de finish erin te lezen bij boei 2. En dat is nooit dat ze boei 2 rond gaan. Dus dan is er nog een kruisrak. Ja, ze zullen eens even achterom. Waar zitten ze? Nou, vlak hierachter. Maar de voorsprong is er nog altijd. Voor Sietse Brouwer en zijn bemanning. En zo het dan betjutten dat zij nou nog een keer naar onderen matten en dan gelijk omheeg naar een lietsfinishje of een lietskruisrakje. Die kans is groot. Maar dat is al die halve jaar west. En dan liep het toch de Gerben van Manen weer een mooi gatje te hebben. In ieder geval groot genoeg liep het om zijn voorsprong te behouden. Hij kan nou gewoon mooi klappen. Ja, de voorsprong is weer wat oproen. 36 seconden. Het bin de voorsprong. Is de voorsprong van de Gerben van Manen nou op het Warpgrauw. En dat is een net meer uit handen, ja, denk ik. Maar we hebben nog geen officieel bericht gekregen dat de finish erin loopt. Dus ik zou nog een heel kruisrak komen. Lemmer nog altijd op draaien. Albert Visser zal graag dit plakje beet houden willen. Dat vat een stuk noffelijker als je trollemmer matten als je maar een podiumplakje binnenkomen. Met 2 thuiswedstrijden van de boeg. Tenminste in de Lemsterbaai. Ja, maar dan komt Jappie Visser toch ik weer een beetje bij Lemmer in de buurt, ja. Dat gaat wie grutter ze krijgt. Ken die hem aan? Ze krijgt hoe er hem aan, maar hij krijgt nou wordt natuurlijk in een smarige wies zetten van de Lemmer. En dan kun je er samen onderuit zakje. En dat zou gebeuren. Ik denk dat er toch achter de Lemmer Delmat. Hij kent de tonnen net in ieder geval. Maar kan er dan een mooi opzetten eromheen? Het persbordje maar even aan de kant. We hebben het opzetterke.
Daar komt de opzitter. De vak los, de kop omheen sturen. Maar hij maakt een hele eier. En dan mag je de tonnen net rijtje. Had er genoeg gang. We zullen Komt het de zien. gieks in de tonnen, dat mij al. Ja. En doet het werken. keuriger. Fokbak, draai je die kop. Het Maar kost, dit kost het een klauwvol tijd. ja, maar een keer twee keer hoe stagmatten om die boei te helling kost nog volle meer tijd. Ja. Maar hij kwam aardig in de buurt. Hij weer een gokje. Ja. En dan zorgen we daar ik al Huzum. Die komt ik al aardig in de buurt. Huzum heel stabiel op het vijfde plak van de medje. In Ja. die positie hadden ze deze week al, of deze kampioenschap al vaker zield. En dan zullen we weer mooi even de klassering ontnota. Heel nog voorop, Jereveen. Nummer 2, Grauw. Daarachter Lemmer. Daarachter de Snekerpan en hier Huzum. En die gotjes daartussen, die zijn al hier redelijk hier. 2-3 skipslengtes. Dus daar zal net meer z'n volle verhorie. Maar ja, kan de Zuidwesthoeken je een water achterhouden? Want dat kan een heel duwe punt worden aan het eind van de rit in dit kampioenschap. Een punt meer of een punt minder voor Jenne Wout. Dat kan het verschil wezen tussen goud en zilver. Voorlopig is de Zuidwesthoeken met Auke de Groot nog altijd voor Gerard Pietersma. Dus die had ik nog één roemrak en een stukje kruisrak waarschijnlijk de kans om daar nog wat om te verrooien. Maar de kaarten zijn wel aardig scoren in deze wedstrijd. Saffele muziek zit er net meer in om te vallen. Want hier ik een scheepslengte tussen Jenne Wout en de Zuidwesthoeken. Lemmer, een mooi gelijkmietig kampioenschap. Geen rare uitshut is naar onder. Ik net niet boppen. Maar altijd wat je in de top aan. De tweedrachtste scootjes. Drachten gong vol in onval na zijn hele minne start. Kwam een heel eind. Maar bleef nou ik wat in de middenwoordjekje. Datzelfde kwam ik, Willem Zwaga van Ljouwert. Maar die bleef je toch heel fier achter hier. Die slaagt het joert maar net om een aantal scootjes voorbij te varen. Had er wel wat te pakken. Wout zijn en Jouweren, maar nog altijd op een 12e plak. Hele mannen op plak 8, Drachten op 9. Dan liep het Ljouwertje toch wel wat een onvalsie pleert te hij Jajer. Het had even worden. Hij kwam heel stroef op gang. Maar hij is nou ik lang waar voorbij. En shut ik Akkerum en wat zijn al op een kont. En hoe zit het onderin? Binder al reservages op het finishskip. Als de vlagen erin had, dan mat dat ik haast wezen. Want helemaal onder in het beeld zien we daar Grauw al en het vinger voorop. Die bezig binnen de tonnen te ronden. Ja, alle 14 scootjes haast in je beeld vangen. Nou, Leeuwen dan toch één plakje op schoot, maar keerpje net volle voor.
Voor jou is het een missendij. En dit kan ze het klassement wel eens kosten. En dat had we zelfs alles weer te maken met die 14 punten die ze onder de broek kregen. Want dat wie echt direct hun aantrek dan. Dus elke dubbele puntenserie die het nou erbij komt, komen er letterlijk bij. Achterste skippen waaieren breed uit. Misschien je alle keer nog wat vrije wien te pakken. Ja, Rinus de Jong schudt dus achterom, maar ja, daarin net vallen meer. Geen scootjes. Want de jouwer die maakt het joert echt met een plak in de achterhoede. Ja, helemaal in de 40 zullen we de eerste scootjes alweer kruisen. Ja, Grauw en het Jereveen. dan hebben we toch nog een cruiserak. Nog een volledige cruiserak naar boven, dan nog een hele winstrak. Heel dan naar onderen. En Ken Grauw dan nog een onval plaatsen op het vinger. Het god liep het mij aardig grutje. We horen de scootjes in de gaten. We zullen daar nou helemaal achterin tot beeld gaan. En in het laatste cruiserak zal het vinger echt precies of correct waar wat Grauw doet. Ik kan het me haast net eens voorstellen. Maar voor eerst liep het ik dat Grauw net echt de onval in zet. Of is er dan ik maar in een slag mogelijk? Nou, eerlijk gezegd, dit is voor Grauw natuurlijk ook een hele beste uitslag. En hier zullen ze absoluut net ontevreden mee wezen. Nee, heel dals, jongen, die spannende momenten bij de eerste tonnen. Is dit natuurlijk voor Grauw weer een prachtige opschitter. Opstekker, mag ik zeggen, opschitter is wat oors, die doven bij de ton. Maar die slag het is ik een opstekker. Want zij doen goede zaken voor het klassement. Zij zorgen dat Willem Zwaga, die juist er een hele klap uitdeelde en weer mooi in de top 3 zielde, heel naar achterom bongelt. En dat Jenne Wout gewoon in de middenmoot omskarrelt. En dus ook punten inlevert. Ja, het verschil tussen het Veen en Grauw, dat bleef hetzelfde. 36 seconden. Daar nog een heel eind achter. Op 2 minuten over zit Lemmer. En die had nou, ik zie voorsprong op snits weer wat groter maken. Maar jou het shirt weer scootjes om hinnen. En dat had een heel tijd net zo west. Grauw is oestag en Jereveen volgt. Maar het Veen is weer een stukje verder trotzield als Grauw lijkt wel. Ja, nou hebben we de beide koprenners in beeld. En de tonnen. En de tonnen, maar het lijkt me toch net dat Grauw die nou al onken. Misschien zelfs het Veen net. We zullen het zien. Dit is het laatste cruiserak. Nog 1 keer om die tonnen hier. Er zit een gele pet op. Het is haast net te zien. Daar nog een keer omheen. Bakboordronde. Dan een hele winstrak naar beneden. En dan zit er een kwart cruiserekje naar de finish in lezen. We zullen het publiek
bieden Indiek wel weer opziekje. Die zitten daar manmachtig. En wordt dit er nog mooier dan een finish vlak voor jouw noors. Zodat jouw favorieten even juichen kennen. De Gerben van Manen dendert terug. Had eigenlijk van de start al op koplijn. Wordt heel dit een beetje opjagen door Grauw, maar weet die koppositie vast te houden. Prachtig schipje, zo. Een echte piepster, hè, deze? Ja, dit zijn 2 piepsters, zowel Grauw als het Veen. En ja, Zij kennen hem zij kennen hem. En Grauw kennen je mee. Dat liep het me haast van net. Maar we zullen het zo zien. Zij kennen haast knikkersuiver. Ja, nee, Grauw die moet staan. En dan ben de kaarten was kunnen door ik te zeggen of er moet al een mast afbreken, een scootje omslaan, en, een luchtballon op het dek vallen. Ik ken niet meer rare dingen, je weet het nooit, maar dan liep het toch Sietse Brouwer je van als je een tweede dag winning te gaan. En door ze volop mooi voor het kampioenschap. Prachtig in beeld. Het verschil tussen het Veen en Grauw. Ten opzichte van die eerste bopperste tonnen. Voor de 4e keer draait de Gerben van Manen hier als eerste omheen. En nou terug daar weer naar de onderkant van de maar. Klap kom heeg, want wij gaan ervan uit dat aast de finish erin lijn wordt. En het liep het vreemd dat de omstandigheden ik wat noffelijker worden binnen. Hè? Wat wilder, hè? Wat rustiger. Qua Wienik. Sinds je er mooi bij. Ja, het is eigenlijk prachtig mooi zilwaar. Ja, het is... Ook voor het publiek. Daar is Grauw eerst. En dat is ons kortje hè, dat de Gerben van Manen deel kwam. Het gaat is maken in het laatste kruiderak. De posities zijn verdeeld. Ja, weer Grauw nog even de onval plaatste. En daar toch een slag extra maken. Te zien wat Jereveen mooi ging. Ja, zij kennen het want het gaat met de nummer 3 is heel groot. Maar ze zeg ik en ze zullen erin bereisten dat daar geen mogelijkheden meer binnen. Want het minuut is het verschil is alweer op rond tot een 50 seconden. En daar zullen we de manoeuvres op het finishkip ter voorbereiding van de finish. Ja, het Sintje skittert over de mar. Wat het recht op mijn switch zit, dan is krek een spiegel. Die dikke laag lak. Hier worden de eerste finishboeikers al in de mar zakken litten. En dan zullen ze aanst, denk ik, deel uit horen. Ja. De beide finishboeien liggen erin. Haaks op de startkotter. Dit is het contraskipje, die zal ik even zien als alles klapt. En hiermee dus de scootjes tussen terug. En zodra ze dat doen, dan jaren wij de knal ten teken dat ze reglementair de wedstrijd uitzield hebben en finished binnen. Ja, het gebeurt ook wel eens dat je over die line komt en dan wordt er net sketten. Dan ben je te betiet. En dan ben je trof in. Maar ja, Of je houdt je uitfretten en dan ga je het net in de gaten. Nou, nee, dat wordt bij de protestkamer behandelen. Maar je wil ze met borden en noemers en alles waskoren en boordjes erbij. Dus in de orenwedstrijden wordt net altijd noemerborden omheen gehouden. Maar je zelf in de gaten houden als je te betiet binnen. Ja, en dan gebeurt het wel eens dat je een hele middag voor niks wraksel in de mar. Ja, je moet ook even goed zien om welke kant je langs die boeikjes gaan. Want ik herinner me zelf nog wel eens van jaren waarom dat wij met je scootjes zo enthousiast ontzeilen werden. En wij kwamen mooi bij in het tonsje del. Wachtend op het schot. En dat voelde het. En toen kregen we letter te jaren dat we aan de verkeerde kant van het tonsje del zield werden. Ja. Hudde les. Dat zal deze man. Het nooit weer. Dat zal deze man net ook komen. Dat zal wel in die begin jaren West hebben, Freek. Heeg op de achtergroen. De Hege Mamar op een voorgroen.
En we zielen bij wat zijn. Maar het is in plak van Jennewoord. Nou, kun je het nog volgen? De commissie staat al op het dak van de startkotter. Als Heerenveen aast in de buurt komt van die onderste tonnen, dan zal ongetwijfeld de finishvlaggen heesen worden. Er komt nog een ondanks zijn. En dan maakt ze dit klapje nog maar. Ik denk dat we daar in de 40e tonnen joggen. De Zevenwolden, dat is de kotter, de startkotter van de Wettersportvereniging van Lemmer. En Lemmer is het plak waar we mogen zielen. Er worden al wat boeien ophellen. En dat zijn de markeringsboeien voor de lijn. Daar zijn de scootjes al voorbij voor een heel soort. Ja, en dan sjuggen we daar het veen op het eerste plak. Groutwa. Ja, het verschil is makkelijk, hè? Nou. Ik zou zeggen de wetkantoren kunnen sluiten, want hier hoe je net meer op de gokken. Commissie wat zijn, had je het deze wedstrijd in handen. Pieter Brouwer op de persboord. Die shut zijn zwan je naar een tweede dagoverwinning. En Gjalt, ja, die komt ik uit die buurten. Die wil het feestje wel even mooi vieren. En Heerenveen is om het tonnen en dus hingt de vlaggen nou in het wand van de startkotter. De laatste per 100 meter voor de tweede dijtitel van de Gerben van Manen. En dan kunnen we naar jou toch wel stellen dat er nou wel echt tekening in het klassement komt voor wat betreft de ereplakken. Ja, de nummers 1, 2 en 3 zullen grif bestaan uit dit scootje, het veen, het scootje erachter, grauw. En dan hebben we Jennewoord nog. Jennewoord hier wat marge naar de nummers 2 en 3, maar daar is een heel groot stuk van kwijtrekken, Joert. Want ze eindigen toch gewoon in die middenmoot. Dus dat je dan 5 punten of 6 punten voorstelt, dan is dat voort. En dus wordt het spannend. En dat is wat we graag zien. Strijd onder mij de laatste dag. Maar nog 2 wedstrijden op de Lemmer. En de slotdag op de Snitsermar. Dat belooft nog wat moois te worden. Het veen voor het laatst oerstag. Hij koers nou op de startlijn en dat heel ontspannen. En in de eerste deel van de wedstrijd koerde ik heel ontspannen zielen. Maar in het midden zie hij van de wedstrijd al grauw heel dichtbij komen. En zal er hem ook wel wat knepen ha. Maar nou is het wel duidelijk. Nog een meter of 100. Misschien nog wat minder zelfs. Grauw mat nog een keer door de wien. En nog een klap omheeg. Maar dit zielt lekker, ja. Als je weet van, kom maar jongens, kom maar op. Ja. We gaan in de boezem. Het zielt heerlijk. Er wordt al trommel op het dek. Uw cameraman Thomas Overal stiert klaar voor het eindshot. De Gerben van Manen dendert naar de finishstreek. Hier op de Hegemermar. En daar is het zijn. Het is de tweede dijtitel voor Sitse Brouwer en Simon. Heerenveen wint hier de inhaalwedstrijd op de Hegemermar. De inhaalwedstrijd van Jennewoord. En docht hele goede zaken voor het klassement. Ja, dit is natuurlijk kicken. Je werkt is ervoor, je hoopt je op en dan komt het er weer uit. Hij zei het wel eens vaker, die tweede weken, dat is uw weken. Nou, voorlopig, Joert had er in ieder geval daarmee gelijk. Ja, en Grauw. Grauw. Hij gerevanceerd zich ten opzichte van de wedstrijd van Juster. Dat zat maar roerd uitpakte met die 14 strafpunten. Joert leidt er voor Douwe Visser van Grauw
Een heel mooi tweede plakleer. Daarmee nestelen ze haar stevig in de top 3 van dit SKS-klassement. En door zij prima zaken in de street om te bezieken haar titel te prolongeren. Wij zoeken even bij de winnaars van Joert op het scootje van de Gerben van Manen. Dat zitten wij, ja. We zitten achter op het dek. Even de hege kant uitzocht. Zitten, wat een mooie wedstrijd. Ja, machtig. Leuk hè? Ja, nee, super geweldig. Ja, een mooi startje. Hè? Ik denk ik wat hier met Grauw. Net volgens mij, die zit er hartstikke bij. Ja, we hebben maar Grauw. Oh, we hebben zo mooi vocht met Grauw. Roen mooi uit, is het in het begin. En op een gegeven moment komt Grauw wat meer hechter in dan Zuus. En eigenlijk de hele titel wat zag. Nou ja, toen hebben we onder de wedstrijd paar dingetjes verloren. Nou, toen komen wij die hecht heel aardig rennen. Dus ik ben hartstikke blij met Joert. Dat is een hartstikke goede diveries. Ja. Dus als we hem paar dingetjes verloren hebben, we er even uit hebben? Nee, dat net wat horen dingetjes. Ja. Ja, nee, dat hoest ik net eens zeggen. Wij zijn af van het is Crackers is iets even weggescoord. Nou ja, het is natuurlijk hartstikke spannend voor een hele hoop scootjes. Elke dag is het klassement weer op een deel en ik geef een keer het klassement door de kop, Joert, ik weet dat ik het zo zeggen. En ja, dan was ik gewoon wel voorin zitten, wist je wel. En dat is gewoon spannend, je doet hem voor de winst, wist je wel. En ik heb ook graag in en dan is het voor u geweldig. Ja. Ja, je hebt een hele mooie slagslijn. Ik heb even gauw naar het klassement zien. Het valt uit die top wij. En je binnen treden, maar het verschil dat is haast niks. Het is 1-10 met Grauw, dat is die tweede. En Jenne Wout nog steeds eerste op 1,8 steen. Mooi. Ja, dat is mooi spannend ook voor de komende dagen. Ja, voor u is dat geweldig. Kerst er oer die druk? Ja, wij hoeven nog steeds net. Dus dat wij willen heel graag, maar we hoeven nog steeds net. En ja, die horen mutten. En wij net. Dus ik vind het wel prima zo. Wij hebben het hartstikke mooi voor elkaar nou en we gingen gewoon weer vechten. Dus je moet weer hoe het komt. En dan leven we gewoon van wedstrijd naar wedstrijd. Hartstikke leuk. Eerst doen even een intocht op een lemmer en dan morgen weer vol ervoor. Ja, ik heb mooi met de vlag erop lemmer, hartstikke leuk. Morgen weer gas, ja, zeker. Ja. Zo, een hele blije Sietse brouwer in dit. Wil ze het weinig op het scootje zitten en ik kan hem vertellen, wij gaan aardig scheef. Cameraman Thomas die gliert al helemaal voort. Maar we houden het wat droeg, want wij zitten lekker aan de hege kant. Ja, eerste reactie dus van een blije winnaar. Uiteraard hier Sietse Brouwer die het mooi in de top van het klassement kroept. Wij zeggen niet correct dat de Lemmer heel keurig het tweede prijs hier helpt op de Hegemer. Maar die kan dus heerlijk naar de Lemmerta varen, jong. En daarachter verhoort het echt net een heel soort aan de volgorde. De Snekerpan is druk onderwijs om hier als vierde te finishen. En daarachter straks Huzum. Ja, wat dan nog interessant is, waar eindigt Jenne Wout? Oké, nou, wij jaren nog even en dan krijgen we nu even de fileberichten. Net van de ANWB, maar van onze man onderin Jan. Er schijnt een storing in de bregen te wezen bij wat zijn. Dus het is voor de mensen die mooi harkje en op een bootje zitten en je nog niet lemmer willen, verstandig om hier via Heegeven, via de Jelte Sleer te gaan. Nee, de Lemmerta, want de bregen van wat zijn is stremt. Wils we hier, Jappie Visser van Snits op een vierde plakje juggen. Keurig zielt. Ja, de voest omheeg. En dat mooi wel even. Mark Huzum had een mooie strijd leverd, Joert. Die komt hier op een vijfde plakje binnen. Ja, net eens viel achter, daar zullen we de Zuidwesthoeken ook al draaien. En dat zo betekent dat hij nog altijd voorleidt op Jenne Wout. Daar is Jenne Wout. Die is jeder door de wingang. Beziek het dan dat slagje wat skraler te zielen, maar hij had net genoeg gang. Ik denk dat de Zuidwesthoek hem voorblijft. Het is ik maar correct hoe die lijn erin leidt. Ja, dat ligt toch duidelijk dat de Zuidwesthoek jeder
bij de lijn is. Dat kan het missen. De skutter zit al klaar. Dat is voor de Zuidwesthoeker. Auke de Groot. Hier naar een 6e plak. En daar dus nog vlak achter Jenne Woord. Ja, dat is dan toch goed. En wel een van de verliezers, hè? Ja, als je dan in de kop goed mooi doet, dan binnen er wel wat jure punten bij. En daar net alleen nog om, maar ja, hij is aan zijn Westhoek en Huzum. Daar had er van de week al eens zien dat er samen voorbij komen. Dat slag hem jure ik net. Maar hij stiert er nog stevig bij in het klassement. Alleen nog hij matpunt niet leveren. En dan valt er nou even een gotje, want we hadden eerst de Saanhaan. We hadden eigenlijk een vloot die in twaan brutsen is. En deel 2 van die vloot, daar wachten we nou op. Strakjes wint de scootjes van Drachten, de hele mannen en Drachten die daar op 8e lijn. Zal even zien, daar is Drachten al. Dan gaat Drachten toch helemaal van positie nummer lijst naar die middenmotor. En dat is iets wat Ljouwert net opredden had, Joert. Nee, het is een beeld wat we deze week er net zo vaak zien hebben. Ljouwert heel achterin. Samen mooi kampioenschap ontnota. Maar Joert kan er zien kansen op de titel. Nou, eens wel vierten. Drachten nummer 8. En ik dan weer een gotje naar plak 9. Daar is de hele mannen. Die pakt een 9e positie. Dus de favoriet van Gerrit Hiemstra. Nou, 12 ritje. Ja, en dit liep het alweer heel rustig en gesapig, hè, hoe dit Jeroen de maar heen gaat. Maar de kaarten binnenscoren in het eerste kruisrak, dat beeld hielden we juist al. Winder nog wat wisselingjes onderwijs. Maar nou, een 2 uur ziel. Ben nou de plak aan wel in naam. Het wachtje is op de laatste 5 scootjes. Plak 10 onder mij 4. Wat zijn ligt het je de beste papieren te hebben om toch nog in de top 10 te eindigen? Langwar komt daar aan. En nog altijd geen zicht op het scootje van Ljouwert. Ja, merkwaardig verhaal. De ene die 1 en de andere die 4. Wat zijn? Toch nog weer in de top 10. Ze zullen minder tevreden zijn als juster toen ze Sacreus naar dat derde plak hielden. De Jouwer liep het naar de 11e positie te zielen. Ja, en die zak je dan alle wedstrijden ik weer heel tijd weer wat meer achteruit. Dat is toch wel wat spietig. Natuurlijk, het is hun eerste hier, zijn mooie ervaring op de wan. Maar soms zitten ze er zo mooi bij de start bij en dan toch zak je ze weer wat achteruit. Ja, het is de Jouwer die op plak al eindigt. Wat de seizoen van Akkeren. Dat weer toch ook een van de kampioenskandidaten. Die worden hier gewoon 12e. Ja, en dan helpt het zien hele mooie riegen van gemiddelde zielde plakjes. Ja, 6 weer zijn minste. 6 weer de minste plak. Oeh, serieus. Daar is Ljouwert. Ja. Langwar of Ljouwert? Wordt het Langwar of Ljouwert? Ken Langwar nog hoe staat. Dan zeggen ze wel dat alle plakken al innaam binnen, maar krijgt jij er? Het is Ljouwert die gewoon voorrang had. Ja, die moet je uitwieken. Die kan zijn koers net. Of is Langwar dan al op die toestaan? Die is kijken hoe de finish draait. Zodat het nou ligt is
De einduitslag als volgt. De overwinning gaat met oermacht. Keurig vanaf de start op de eerste plek. Naar het Jereveen. Grauw, netjes een tweede plek. Had de onval Iepen kwam dichterbij, maar bleun tweede. Treien, de Lemmer, ek Krees. Het vierde plek gaat naar Snits, naar de Snekerpan, 5 Huizen. 6 Zuidwesthoeken. Op het zonde plek kopper in en Woord. Die had punten inleveren. 8 Drachten, 9 de hele mannen. Wat zijn Joert 10e, de Jouwer Alve, 12 Akkerum. Ik haar meeste resultaat ontnota 13 lang waar. En de Riege wordt sluiten troch het scootje wat je juster mij oermacht won. Het scootje de Rink Ulbus van Ljouwert eindigt hier als 14e. En het klassement wordt spannender en spannender. Mijn oren worden. Ik zou je alle keer onreden om morgen weer in te schakelen op de livestream van Omroep Friesland. Dan binnen we tussen vanuit Lemmer, de baai van Lemmer, voor de wedstrijd Lemmer in dit razendspannende kampioenschap. Van Joert sluiten we aan. Graag zullen we je morgen weer vanuit Lemmer. De groeten van Elke en Freek en graag ontmoeten.